Heb je een woedeprobleem? Een wat? Een woedeprobleem? Nee, ik heb geen woedeprobleem. Alleen, het is, onze relatie is dermate dat ze het slechtste naar me boven haalt. Dat is geen excuus nog. Maar dan kom ik weer terug op het begin van mijn vraag. Je bent nou in Nederland lang een tijd geweest. Ik weet niet of je dat nu nog steeds bent. Ik denk het eigenlijk bijna niet. Ben je de positiviteitsman? Je kijkt naar voren. Je bent hoopvol. Je laat mensen ook geloven in hun kracht. Ja. Ja. En eigenlijk zie ik je steeds niet in jouw kracht hier in deze situatie, maar in je grootste zwakte. Mijn kracht wordt gewoon anders ingezet. Maar je hebt toch eigen invloed op je eigen kracht? Het is dezelfde kracht, maar die wordt anders ingezet. Dus daarom is het ook massaal. Het is niet goed te praten. Dus even mijn excuus. Vervelend. Dus vreselijk. Ik ken ook voorbeelden andersom van mensen waarbij vrouwen en mannen elkaar de meest verschrikkelijke dingen toewensen. Je ziet je vader nooit meer, je ziet je moeder nooit meer. Dat kennen we allemaal. Hè? Ja. Dus dit is afschuwelijk, maar het is niet uniek. Nee, dat zeg ik. Wat ik me afvraag, op een bepaald moment. Dan is het één, twee keer gebeurd. En je zit in de auto naar huis en je stoomt nog wat na. Dat snap ik allemaal. Dan denk je op een gegeven moment van ja, maar nee, maar niet meer. Ja. En lukt je dat? Wat is het dat je. Ik kan me voorstellen dat je heel lang blijft vastgrijpen aan. Ja, maar ik heb ook recht en ik ben ook kwaad. Maar nou ja, wat gebeurt er dan? Een voorbeeldje geven. Dus ze heeft twee keer de scheiding aangevraagd. Eerst in 2008, toen het kindje 7 maanden was. Toen kreeg ze €500 alimentatie, kwam ze terug. Toen is het gelukkig weer goed geworden. Toen in 2010 heeft ze weer scheiding aangevraagd. Toen kreeg ze €620 alimentatie. Ze is weer teruggekomen met alle bedingingen. Nou, dat was ook allemaal goed. Toen is het gelukkig weer goed geworden. En toen in april 2013 is ze weggelopen. Heeft ze weer alimentatie geëist. Toen kreeg ze €2.500. Maar is dit een soort wraak dus? Wat zeg je? Zeg je dit nu? Waar gaat dit naartoe? Nee, ik zeg even gewoon. Dus het goed, fout, goed, fout. Even zo. He, dus het is fout en dan gaat het fout en dan komt ze weer terug. En ik accepteer dat ook. Ik vecht me kapot om het goed te laten zijn. Ja. En dan gebeurt het dus. Dan is ze weggelopen. En de rechter zegt, je mag de kinderen om de week een dag hebben. De rechter zegt, je mag de kinderen om de helft van de vakantie hebben. Ja. En dan krijg ik de kinderen niet. Ik heb de kinderen gewoon 6 maanden niet gezien. Oké. Okay. Even bijvoorbeeld. Daarna kwam ik naar Hilversum om de kindjes op te halen en kreeg ze niet. Ze was weg. Ja. En de vakanties, voorjaarsvakantie niet gekregen, zomervakantie niet gekregen, herfstvakantie niet gekregen. Dus je wordt boos. Dus ik was daar op die dag. En, maar dan nog. Want ik heb, maar nog je... is geen rechtvaardiging. Nee, maar ik wil een andere vraag stellen. Kijk, je hebt aangegeven in eerdere gesprekken dat je niet zo'n goede relatie hebt met je moeder. Nou, een goede relatie met mijn moeder. Dat heb je aangegeven. Hoe kom ik daarbij? Nou ja, je hebt aangegeven dat je moeder niet zo heel vriendelijk was altijd voor je. Mama was gewoon een Indische vrouw. En die kwam daar vandaan. En die had een andere methode om met kinderen om te gaan... als dat je zou zeggen vandaag de dag, anno 2015, wat dan zo... Maar jij was daar niet blij mee, toch? Nee, maar ik heb daarvan geleerd om dus anders te zijn naar mijn kinderen. Maar dat bedoel ik dus. Nou. Maar dat zie ik dus niet terug. Want jij bent een man die ontstellend heel erg van je kinderen... want ik heb je al eens vaker daarover gehoord. Heel erg warm over je kinderen. Maar ze pakt mijn kinderen af.